hoop ook dat we elkaar daarin kunnen bemoedigen en elkaar daarin op de goede weg kunnen houden. Bij Bekwiek 8 uit Dokkum begint een wedstrijd net met de uittrap, maar met een gebed. Amen. Dit togen ze alle weken werd ze expilieën. Zij ik in van Woorden dat ze sneuntje in oer SCV Trijen steen. In de kleikamer wordt eerst met elkaar bidden en daarna krijgt de Chimpartij als bijzonder wedstrijdsouvenir een bibel mee. Maar we willen heel graag dit van Jim Jan. Dit is de spookbibel. Zo willen wij het evangelie van Jim Jan. Er zit nog een briefje in, mijn boodschap die ik graag van Jim Jan willen. En daarna, ja, dan mij de bal lang om laten rollen. In principe is het geloof net om van diezelfde te houden, maar ook om te delen. En nou ja, dat proberen we dan door middel van de Bijbel te doen. Er zit altijd een briefje in van je kerkje. Net de bedoeling dat iedereen dan naar uw kerk moet komen, want je bent niet verwarren. We hebben ben ik gewoon aan het kerken. Maar om ze een Bijbel te halen en de mogelijkheid om tot gesprek te gaan met u, dat kan nou, maar uw nummer zit er ook wel in, dus dan kan je bellen. Ik vind het wel mooi. Er staat een boodschap in van onze tackles zullen niet altijd zuiver zijn, maar we zullen je altijd omhoog helpen. Ja, die vind ik wel grappig, ja. Dan denk ik, nou, als dat de instelling is van deze wedstrijd, dan begin je wel positief. Een groep van de Vrije Baptistengemeente Nehemia had dit team dit seizoen opgejochten. Ze spelen in de reserve 5e klasse. Met spelers van 16 jaar oud. En ik net leeuwige vrienden sluiten geregeld aan. Dit voetbalteam is ik ben al je man onderling en je deelstuk volle met elkaar. Ik had wat minder gaat. En ik denk dat dat een plek is die heel veel mensen, ja, of nou binnen of buiten kerk is, dat mensen dat missen. Dat is echt gewoon een keer zeggen van, nou, het gaat net zo best met me. En dan bidden we er met elkaar. Ja, wij bidden dan van elkaar. Dat zullen worden misschien wat minder snel dan. Maar ik denk dat iedereen wel zo'n plek nodig had en zo'n groep jongens, man om hun heen die het leven met mij leeft. Yes! En als het eindsignaal gaan is het nog tijd voor een tankgebed op de middenstip. Bidden we in Jezus' naam. Amen. Amen.